Van harte welkom bij de 42e aflevering van Beleef Kerkrade Televisie, Beleef Kerkrade TV. Zijn voor in het Flexieforum, zijn voor Duxer, maar niet op deze plaats. Dit is toch Kook Studio. Hij weet, je hoort er straks nog veel meer over wie dat heet en voor wem dat is en wie hij al nu kunt koken. Vandaag door Sven van der Linden over Roda Radio. John Wolters is van Westpark Events. Kevin Knols is van de schutterij Sint Sebastianus van Spekkersij en jullie gaat vertellen over het Bondsfest. De wethouder van Roland hier is een rondleiding door het kookstudio en door het Flexieforum. Daar zit nog een hoofd kijken. En we beginnen met Murtada Alatabi en Marco Teunissen en die gaan vertellen over het project Vlinderheide op een blierhei in het klooster Palisade. Dat is de 42e aflevering en ik wens je veel plezier. Aan tafel zitten Marco Teunissen van de gemeente Kerkrade en Murtada Alatabi. Hij is projectleider bij Steenvlinder. Dat is een projectontwikkelaar in Randstad. We gaan het interview in het Nederlands doen, want niet iedereen die in Voorburg of Rotterdam werkt verstaat en spreekt Kerkrads dialect. Dus we gaan het proberen in het Nederlands. En het gaat over Vlinderheide. Dat is een project in de wijk Blijerheide. En dat gebeurt allemaal in het voormalige kloostergebouw daar. En Steek van Wal, wat gaat er gebeuren? Wat gaat er gebeuren? In samenwerking met de gemeente Kerkrade zijn we een aantal jaar geleden via een prijsvraag terechtgekomen bij het kloostervleugel. Waarin een collega van ons had gezien, er wordt een kloostervleugel met heel veel potentie op de slooplijst gezet. Rijksmonument. Dat was helemaal toevallig, zeg maar. Dat was echt toevallig, gewoon, ja. En zodoende zijn we in contact gekomen met de gemeente Kerkrade. Is er een prijsvraag uitgeschreven voor de markt, om het zo even te zeggen, met allerlei plannen. Daar zijn wij als winnaar uit de bus gekomen en hebben wij het plan ontwikkeld tot 20 zelfbouwwoningen, zoals wij die noemen. Hoe is de gemeente daarop gekomen eigenlijk? Want het is, hij zegt nu, er komt iemand langs die zegt, je moet iets met dat gebouw. En, klopt. De gemeente wil dit eigenlijk slopen, toch? Ja, het gebouw bestaat uit de kloostervleugel, wat ook een rijksmonument is. En vooraan een kerkgedeelte, wat nog een eigendom is van een andere stichting uit Duitsland. Ja. Die kloostervleugel die stond al meer dan 20 jaar leeg, daar gebeurde niks mee. En die was ook, die is ook sterk in verval. En de gemeente heeft uiteindelijk besloten om de kloostervleugel te slopen. En daar een groen park van te maken. Ja, totdat er op een gegeven moment door onder andere politieke inmenging toch nog een keer een uiterste poging is gedaan om die kloostervleugel te behouden voor de buurt Pannenzijde. En dat is uiteindelijk gelukt, dat is het gedeelte dat Murtada zojuist ook vertelde. Ja, en dan zijn er 20 zelfbouwwoningen. Exact, ja. Dus hoe werkt dat? Hoe werkt dat? Het idee is eigenlijk heel erg simpel. Alles wat gemeenschappelijk is aan het gebouw, wat Marco net zei, het gebouw is sterk in verval geraakt in de afgelopen jaren, heeft leeg gestaan, dat is niet gek. Wat Steenvlinder dan opknapt is alles wat gemeenschappelijk is. Alles wat binnen de vereniging van eigenaren is. Dat zijn de kozijnen, de gevels, maar ook een nieuw dak, de meterkasten. Alles wat je met elkaar deelt, dat plaatsen wij. Vervolgens krijg je een heel leeg kader en dat is je eigen woning. En dan bouw je de woning af conform hetgeen wat er bepaald is. Uit de wet en regelgeving. Dus wij bepalen niet welke kleuren je kiest en welke indeling. Wij bepalen wat is de minimale norm om veilig en gezond te kunnen wonen. Ja. En dan mag iedereen zijn eigen woning? Daar mag iedereen zijn eigen woning zelf verbouwen. Of je huurt daarvoor een aannemer. Ja, natuurlijk. En alles wat daar. Maar je bent helemaal vrij, los van de regeltjes natuurlijk, maar je bent helemaal vrij om dat in te delen met zo'n grote woonkamer. Exact. Wil je 1 slaapkamer, wil je er 3 maken, wil je een loft, dus zo min mogelijk muren in de woning. Ja. Dat is helemaal aan jou als eigenaar om te bepalen. Ja, en dan komt er nog een mooi parkgebied omheen. Ja, klopt. Dat is, hoort, noem het even indirect bij het project. Ja. We hebben ervoor gekozen om de openbare ruimte rondom de kloostervleugel aan te pakken. Er ligt een ontwerp dat tot stand is gekomen door een
een best wel intensief participatietraject met de buurt eromheen. Ja, die hebben meegepraat over de inrichting van het gebied. Precies, die hebben aangegeven waar zij behoefte aan zouden hebben in hun buurt waar zij wonen. Dus er wordt dadelijk een park aangelegd waar mensen kunnen samenkomen om te ontmoeten, om te bewegen. Er komen speelvoorzieningen. Er komt voldoende groen terug, ook belangrijk in het kader van wat steeds belangrijker wordt, hittestress in de zomermaanden. Ja, natuurlijk. Ja. En daar gaan we binnenkort mee aan de slag. En dat hoort natuurlijk, de openbare ruimte die wordt door de gemeente aangelegd. En de kloostervleugel door de projectontwikkelaar, door Steenvlinder. Maar uiteindelijk is het wel een soort van één geheel. En is het uniek hier in de buurt of zo'n zelfbouwproject? Wij zijn hem nog niet tegengekomen. Nee, niet op zo'n schaal en niet in zo'n vorm. Het leuke is dus, je kunt vanuit een leeg canvas kun je beginnen met verbouwen. Daarin bepaal je zelf hoe je woont. En dan bouw je de woning af tot een afgebouwde woning met een energielabel van minimaal A++. Dus het is een duurzame woning, maar wel naar eigen smaak en naar eigen wens. Bijzonder. En er komt ook nog een verkoopevenement, want je kunt je inschrijven, neem ik aan, hè, via de website. Ja. En, op de website kun je nu al aanmelden voor in ieder geval de nieuwsbrief en de voorverkoop, zoals wij dat noemen, de pre-sale, waarin men zich kan aanmelden om op de hoogte te blijven van de laatste informatie. En vervolgens word je uitgenodigd voor onze open dag en dat is ingepland op 17 mei aanstaande. Daar ook? Ja, op locatie, waarin wij een deel van het gebouw openen voor de mensen die geïnteresseerd zijn. Daar zullen wij zelf natuurlijk bij aanwezig zijn, samen met de makelaar, die overigens ook een heel groot deel van de communicatie zal gaan verrichten. Dat is Boek en Offermans, een welbekende makelaar in het Limburgse. Samen met hypotheekadviseurs, architecten en allerlei andere adviseurs die jou gedurende het traject verder kunnen helpen. Zo kun je dus per type woning binnenkijken om een gevoel te krijgen bij hoe ziet zo'n ruimte eruit op het moment dat ik straks de sleutel krijg. Ja. Het is nog niet helemaal af, maar je krijgt dan wel een goed beeld ervan. Ja, en heb je een enig idee van wie daar gaat wonen, wie dat zou willen? Ja, dat loopt heel erg uiteen, omdat het dus... Jong of oud? Of, ja, we hebben meerdere woonlagen. Op de begane grond is het ideaal voor de senioren, waarin je dus alles gelijksvloers kunt maken met een terras aan de eigen kloostertuin, wat overigens gemengd eigendom is. Dus de hele vereniging van eigenaren is eigenaar van het tuintje die je dan met z'n allen beheert. Hetzelfde geldt voor de parkeerplaats aan de achterzijde van het gebouw. En zo hebben we dan ook op de verdiepingen appartementen voor bijvoorbeeld de starter of een jong gezin. Ja, dus alles is daar mogelijk? Alles is daar mogelijk. Ja. Hartstikke goed. Mooi project. Dat is het ook. Ik hoop dat er heel veel interesse voor is en dat het snel van start gaat. Wanneer ongeveer? Wij hebben een percentage die we aanhouden, 70% voorverkoop. Op het moment dat die bereikt is, zal onze aannemer ook het deel doen wat Steenvlinder gaat uitvoeren. Ja. En kan je ook iets zeggen over de einddatum? Wanneer kunnen de mensen wonen? De grove planning is dat wij medio 26 de woningen zullen opleveren. En dan hebben de mensen zelf de tijd om een jaar te gaan verklussen. Het kan natuurlijk sneller, maar het is niet de bedoeling dat je help mijn man is klusser over de vloer krijgt en dat we jaren nog bezig zijn. Dat lijkt me ook niet. En het park beginnen jullie ook dan mee, of al eerder? Nee, daar hebben we nu wel bewust voor gekozen om dat iets naar voren te trekken. We hebben ervoor gekozen om dat in een tweetrapsraket te gaan doen. Waarbij fase 1 al is gestart. Dat is zeg maar op de kopse kant van de kloostervleugel, waar voorheen de begraafplaats gelegen was van de broeders. Ja. Daar zijn we nu al aan de slag. Daar staan ook al wat speelvoorzieningen die binnenkort een likje verf krijgen en dan ook gebruikt kunnen worden door de spelende kinderen. En de tweede fase, daar hebben we van gezegd, daar wachten we tot de kloostervleugel is opgeleverd. En dan sluiten wij vervolgens aan met die werkzaamheden daarop. Omdat we natuurlijk willen vermijden dat het park dat dan pas is aangelegd wordt kapot gereden door zwaar vrachtverkeer. Nou, hartstikke goed. Dus in 27, daar kunnen we gaan genieten daar. Dan kunnen we inderdaad gaan genieten. Of van je eigen nieuwe woning, of van het park, of allebei. Allebei, ja. Hartstikke goed. Veel succes met het project, gemeente en de projectontwikkelaar natuurlijk. En bedankt voor het komen. Dankjewel. Dankjewel.
Voor jullie het niet gaan over Roda, je ziet. Misschien ook wel zijdelings, maar voor jullie het gaan over Roda Radio. En dat wisten misschien nog niet zoveel lu als de lu die Roda kennen. Dus, en nu je er kennis maken met Sven van der Linden. Welkom Sven, du bent van Roda Radio, of du bent Roda Radio. Onder andere. Ja. Niet alleen. En nou, vertel ons eens, wat is dat? Ja, Radio Roda, eigenlijk ontstaan in de coronatijd. Waarbij we eigenlijk met z'n tweeën, Paul, de co-commentator en ik, dan met z'n tweeën. Eigenlijk zoek het houden, het is natuurlijk doodzang, wanneer de club, Roda JC, niet te volgen is. We kennen niet naar het stadion, niet om er op televisie te zien. Een beetje gespiekt bij die grote jongens als een Ajax en een AZ, maar ook een Willem II. En die houden een radiokanaal. Dus we zijn eigenlijk met dat verhaal richting Roda gegaan. Kennen we er geen mee, willen we er geen mee. En eigenlijk wordt het antwoord meteen van ja, werk maar een leuk plan uit en kijk maar eens of er het kan. Ja. Nou, dat zullen we gaan proberen. En dat is eigenlijk verrassend goed gegaan. 2,5 jaar nu. Maar de ontwikkelingen gaan mega vlot. En we zitten eigenlijk nu hij voor de lancering van het echte 24/7 radiokanaal Radio Roda. Aha. Dus we hebben een, als club. Radio Roda, werd het Radio Roda, ja. rodajc.nl/radio. Eigenlijk een hartstikke leuk kanaal. Uiteraard gewoon met muziek. Mensen van heemoes of in een auto of op kantoor of waar ze ook best. Eigenlijk de hele dag naar een radiozender gaan luisteren met muziek. Maar ook Roda nieuwtjes ertussen. Leuke podcasts ertussen. Het Nuits, niet onbelangrijk. Gewoon een leuke gouden zender gericht op Kerkro en Roda. En dat doe je allemaal niet zwaar. Dat verdunt het commentaar bij de wedstrijden met z'n tweeën. Ja. Ook de vuurbeschouwing, ook de nabeschouwing, de interviews die we met de spelers onder andere hebben. Maar uiteraard kennen we dat niet alleen. Het is een vrijwilligerswerk die we erbij doen. Dus we kregen de volledige medewerking van Roda, die met leuke content kunt. Van Roda 1962. Dit is wekelijks voor een item mannen met een geel-zwart hart. Allemaal verhalen over spelers die uitgewaaid zijn in Europa. Wat ze nu doen. Maar zeker ook de jongen van Kerkro Tropical, Beleefkerkraal niet te vergeten. South 16, ook voor de Roda-liefhebbers wel bekend. Dus heel veel partners samen brengen samen tot dit product. En dan hier is echt 7 dagen per week uitzenden? Het is echt 24/7, dus iedere dag. Of ze nu het 's nachts wakker is en we luisteren, of het 's ochtends, het kan op elk moment. Via de TuneIn-app kan het ook in de auto geluisterd worden. Via alle CarPlay en Sonos en home-apparatuur. Alles is mogelijk. En je zult ook de wedstrijd live becommentariëren in het programma? Ja, zeker. Zo is het eigenlijk ontstaan. Ja. 2,5 jaar geleden over alleen maar die wedstrijden. Waarbij we met z'n tweeën, zoals gezegd, alle thuiswedstrijden, maar ook alle uitwedstrijden, de club naar je varen om 90 minuten lang live verslag te doen. Dat is natuurlijk niet de enige manier om de club te volgen. Hè. Ook de bekende vriend van L1 doet natuurlijk een radioverslag. Ja, maar vuurhouden zeggen, ja, maar we willen niet tussendoor onderbroken worden, dat er ergens anders op een veld gescoord wordt. Of we hoeven niet te luisteren naar wat er bij het handbal gebeurt of dat soort dingen. Dus we hebben gewoon gezegd, we willen 90 minuten lang commentaar geven, zonder onderbrekingen. Voorbeschouwing, commentaar, nabeschouwing. Alles erop en eraan. En dan vooral met het gevoel van de supporters. Kennen ons niet inhouden. Ja, maar dat is het niet echt objectief natuurlijk. Nee, dat wil toch niet? Nee, dat willen we absoluut niet. We willen echt een beetje het gevoel overbrengen van als ze met een kameraden op de tribune staan. Ja. Immer wel gauw rijden waarom ze bij een wedstrijd er niet bij kunnen zien. En het gevoel van samen met die kumpels op de tribune staan en dat gevoel, ja, dat moet overgebracht zien. Ja, en wie had euch dat aangeleerd dan? Want dat becommentariëren van zo'n wedstrijd is natuurlijk niet zomaar. Nee. Ik denk dat het een mooie combinatie is, een magie tussen ons tweeën. Moeilijk en ik wel. Ja. Man is goed woord. En Paul is een beetje de analyticus, degene met het voetbalverstand. Ja, dan moet je verstand van voetbal hebben. Ja. En ik durf niet te zeggen dat ik mega veel verstand van voetbal heb. Voor dunders best. Maar er zijn genoeg hulpmiddelen tegenwoordig waarbij ze gaan analyseren op hetgeen wat er gebeurt. En daar gruist ze ook wel een beetje in, moet ik zeggen. We begonnen heel simpel met een opname op een telefoon. Laten we maar kijken of er 90 minuten überhaupt vol kunnen gaan moelen. En op een gegeven moment zitten we zo wie gezegd met data en met statistieken en dit gruit. Ja. En ook een hart voor de club. En hart voor de club, zeer dus zeker. Er werd af en toe een traantje gelaten door.
is allemaal figuurlijk. Dat traantje had liever niet over, maar er werd regelmatig hard gejuicht. Ja. En dat is hetgeen wat Vergaat inderdaad ook al zag. Als ze neutraal commentaar moest leveren, dan mocht ze maar niet laten merken dat. Maar... Nee, maar dat is het. Dat zullen door vervolgen ook. Dat zullen daar ook per definitie niet. Nee. Dat is ook niet de bedoeling. Nee, dan moet gewoon lekker gesjoept kunnen werden en dan nog naar de wedstrijd interviews en zo. En dan met spelers. Ja, eigenlijk... Of van de Angerclub? Nee, de Angerclub niet. Dat doen we niet daar. Nee, oké. Maar pakken een standaard vrijdagavond. Dan zijn uiteraard de meeste wedstrijden van Roda. Ja. We hebben het zo geregeld dat na de wedstrijd komen de jongens van Kirchhoff Tropical. En die hebben een hele leuke partyplaylist klaarstaan. Dus direct na de wedstrijd kan ze in de auto stappen of kan ze met Loester een beetje weekend vibes krijgen. En dan gaan we naar de catacombe. En dan nemen we interviews op die voor meteen daarna op de radio kunnen gaan afspelen. Maar 2 spelers, maar de trainer erbij. Om echt actuele nabeschouwingen te hebben en die zo vlot wie mogelijk over te brengen. En de club is nog voor daarmee eigenlijk? Of niet? Ja, die houden ze in het begin zo gaat van ja jongens, wenn u een idee had, kijk maar eens wat het weet. Ja. Maar dat is echt, ze zagen inmiddels ook een uitbreiding op de supportersbeleving die er is. Zo kan ze heel veel creëren voor jullie die in het stadion zitten. Maar er zijn om genoeg redenen, boetelandreisjes, vakanties, medische redenen, ook genoeg jullie die niet naar het stadion kunnen komen. En dan wel de club willen volgen. En dat is een mooie uitbreiding. Dat is alles wat maar... En wanneer begint het? Radio Roda? Ja, Radio Roda is stiekem nu al bezig. Okay. Maar vanaf maart, en dat is natuurlijk het moment dat we nu ook live zijn, raad ik iedereen aan om naar rodajc.nl/radio te gaan. Want dan gaan we live met het 24/7 kanaal. Uniek in voetballand. Wil je het luisteren? Dat zou ik zeker doen. Want ik ben net aan mijn kerk gehoord, dus ik ben heel benieuwd. Dat moest ik wel luisteren zelf, ja. Als ik keuze meer. Nou, hartstikke goed. Dankjewel. En proficiat alvast met het nieuwe begin weer. Hoor. En met Radio Roda. Veel succes in de toekomst. Dankjewel. En natuurlijk ook veel succes voor de club. Dat is het allerbelangrijkste. Daar gaan we voor. Ja, oké. Heel bedankt. Dankjewel. It makes you wanna go la ta ta every time I hear the song. It makes me wanna go la ta ta. All the people bounce around. It makes you wanna go la ta ta. It makes me wanna go la ta ta. It makes me wanna go la ta ta. It makes me wanna go la ta ta. Parkwest Events. Duien voor het verhaal. En bij mij gaan dus is John Wolters. Hij is van Parkwest Events. En het speelt zich natuurlijk al nu af in Kirchhoff West. Snap er al, denk ik. En voor je het weer in het Hollands, want de zon spreekt je plat. Ja, nou, dat kan me zo aan. Het is wat het is. Het is wat het is, daar doen we het mee. Hè. Ja, jouw belangrijkste activiteit is eigenlijk wel de camping, denk ik, hè? De buurtcamping. De buurtcamping is eigenlijk wel de hoofdmoot. Dus ja, dat is eigenlijk, daar is het ook allemaal mee ontstaan, hè? De hele stichting. Ja. Dus ja, dat.
En behalve de buurtcamping gaan we het nog over hebben. Wat doet de stichting nog meer? Wij zetten ons voornamelijk in op burgerparticipatie, eigenlijk voor de maatschappij, voor de gemeente. Wij doen ook veel voor beleefkerkraden, veel voor de wethouders. Een poos geleden mochten wij mensen leveren voor de scholen op de schaatsbaan in Kerkrade. Het Huis van de Kerstman heeft Park Events al mogen meewerken. Samen met de mannen van Schacht Nulland. Dus dat was heel erg leuk. Ja, wat doen jullie dan? Want je zegt meewerken met bijvoorbeeld zo'n kerstevent. Ja, we zijn eigenlijk, ik doe het natuurlijk niet alleen. We zijn met een flinke groep vrijwilligers. En de vraag is eigenlijk gekomen na de buurtcamping vanuit de gemeente. John, wil je een eigen stichting oprichten? Nou, daar had ik wel ogen naar. Dat was eigenlijk bedoeld alleen voor de buurtcamping. Maar na een nacht geslapen dacht ik van, hey, je moet veel meer voor de wijk kunnen gaan betekenen als alleen de buurtcamping. Dus een beetje als een paraplu over West gaan hangen en ons in gaan zetten op maatschappelijk vlak. Wat kunnen we meer betekenen voor de bewoners van Kerkrade West? Wat houdt dat dan in? Lever je dan mensen voor een ander evenement? Of organiseer je dingen? Wij organiseren dingen, maar wij organiseren en adviseren. Dus ja, we doen eigenlijk beide. Dus, we hebben georganiseerd de vrijheidsmaaltijd. Heb ik samen met het VOG gedaan in het Westhoes. Kerst in West organiseer ik het buitengedeelte. Dus een karttrekker die doet het binnen. Ja. Dus ja, verschillende activiteiten wat we eigenlijk zelf organiseren. Sinds kort mag ik van Heenwonen Spireerhof gaan beheren. Waarvoor voor de bewoners meer activiteiten kunnen gaan organiseren. Denk aan een paaslunch, een kienavonden, koffiemomenten. Dus echt voor de bewoners. En dat doen we ook met een groep vrijwilligers. En daarnaast zetten we natuurlijk in de stichting, moeten we natuurlijk onszelf zien te redden en proberen een centje te verdienen voor de stichting. Zetten we ons in op evenementen. Dus ja, zo ook de schaatsbaan en het Huis van de Kerstman. Dus ja. verhuren we onszelf. En dat evenement buurtcamping, dat is best wel een bekend evenement geworden. Hè? Gelukkig. Dat is 1 keer per jaar, hè? Dat is 1 keer per jaar, ja. Meestal in de zomer, hè? Ja, tweede week van de grote vakantie wordt het georganiseerd. Ja. Nou komt de derde editie er nou aan. Dus dat is echt superleuk om te organiseren. Er gaat veel tijd in zitten. Maar ja, daar hebben we natuurlijk ook sponsoren voor nodig. Andere stichtingen en verenigingen die ons helpen daarmee, dat kunnen we natuurlijk niet alleen. Nee, dat snap ik. En hoe ziet dat eruit dan, die buurtcamping? Want dan heb je een stuk gewoon ergens in West en dan daar kunnen mensen komen kamperen en dan met de bedoeling dat er ook allerhande activiteiten zijn. Correct, correct. Hoe ziet de buurtcamping uit? Inderdaad, we hebben in het park, naast de speeltuin, mijn speelpark West, hebben we een stuk grond. Dat wordt ingericht als camping, waar mensen op een hele laagdrempelige manier kunnen komen kamperen met hun gezin. Maar dat kan zijn van iemand die van bijstandsniveau moet leven, dus eigenlijk weinig te maken heeft, tot directeuren. Het gaat om de samenkomst van de mensen. Nee, het gaat puur om de samenbrengen van de mensen en voor de gemeenschap. Dus eigenlijk ook voor huurders. En ook voor weinig geld? Ja, afgelopen jaar hebben we het gedaan voor €5. Per dag? Nou, per gezinshoofd. Dus ja, als een gezin hebt, man, vrouw, 2 kinderen, dan zijn ze €20 kwijt. Daar kunnen ze meedoen aan de activiteiten. Wij voorzien ze van maaltijden, dus op zaterdagochtend een lunch, een ontbijtje, een barbecue doen we daarbij. En op zondag hebben ze ook een ontbijt en een lunch. En op die manier proberen we ook met activiteiten de mensen bezig te houden. We hebben een DJ, we hebben mensen die draaien op de camping. Dus ja, hartstikke veel en leuke activiteiten. Een stormbaan hadden we afgelopen jaar, dus dat is echt hartstikke leuk. Dus, en voor de kinderen ook een feest, neem ik aan. Het is voor jong en oud moet het een feest zijn. Het is echt op een laagdrempelige manier. Mensen die niet op vakantie kunnen, wat voor reden dan ook, kunnen toch plezier hebben op de camping. En ook buurtbewoners zijn daarbij welkom. Dus, ja, je hoeft niet ver te reizen, hè? Je hoeft niet ver te reizen. Je komt met je tentje naar de camping op een laagdrempelige manier. En
ja, je legt contact met de buren die ja, normaal en dat is ook sanitair en weet ik wat allemaal. Alles is aanwezig. Dat wordt allemaal geregeld. Dat wordt allemaal geregeld. Voor de natje en het droogje, sanitair is er. Dus eigenlijk alles is ingedekt. Dus in de speeltuin mochten de mensen... mensen... ook of niet? Of gaan mensen zelf barbecuen of weet ik wat? Nee, dat wordt op de camping zelf niet toegestaan. Natuurlijk is open vuur verboden. Het is en blijft een park natuurlijk ook vanuit brandgevaar. Ja. Ja. Dus er wordt ook aan veiligheid heel veel gedacht en mee gedaan om er toch ervoor te zorgen dat het voor jong en oud wel veilig is. En moet ze zelf koken dan? Nee, dat hoeft niet. Dat zorgen wij voor. Wij zorgen voor het ontbijt. De mensen krijgen een kopje koffie, een kopje thee als ze wakker worden. Dus dat staat klaar. Ga je elke tent langs? Nee, dat staat op één centrale punt. Dat is geen begin aan natuurlijk. Nee. Dat is geen begin als we elke tent af moeten. Nee. Dus, maar het wordt wel steeds populairder, de buurtcamping. Hartstikke dus, leuk. Ja. En hoe financier je dat? Dat doen sponsoren natuurlijk. Natuurlijk vanuit... Met die 5 euro kom je er niet. Nee, daar redden we het gewoon niet mee. Nee. We hebben natuurlijk sponsoren nodig. We krijgen wat subsidie van de gemeente, van de burgerparticipatie. Maar daar red je het ook niet mee. Dus we zijn echt altijd op zoek naar mensen die willen en kunnen sponsoren. Die kunnen zich bij jou melden, ook als mensen wat zien hier. Dan, Ja, natuurlijk. Graag zelfs. Ook verenigingen die zeggen van, hey, dat lijkt me leuk om mee te helpen. Ja. Neem vooral contact op en... ja, e-mail komt wel gegarandeerd in beeld. Dus meld jullie vooral aan. Dus, dus je kunt zeg maar als vrijwilliger meedoen en meewerken. Ja, we zijn je kan ook gewoon geld geven. Ja, natuurlijk. Om het zo maar te zeggen. Ja, geld of andere dingen ter beschikking stellen. Ja, natuurlijk. Materiële die we nog nodig hebben ter beschikking stellen. Het is allemaal van harte welkom. Dus ja, dat is echt... we kunnen het goed gebruiken. En sponsoren zijn altijd welkom, want het gaat allemaal terug de maatschappij in. Dus, ja, het heeft alles te maken met verbinding en met en mensen die samenbrengen. Ja, mensen weer samenbrengen. Leven in de buurt. Ja, de mensen achter de voordeur uit krijgen, buren die normaal niet met elkaar praten, die toch samen gezellig wat drinken op de camping. En dan is het hele doel. Ja. Er is zelfs, wat ik begrepen had, al een relatie uit voortgekomen. Dus daar geniet je toch van. Dat is een campinghuwelijk. Dat is, nou ja, of het een huwelijk is of wordt, daar ga ik me niet in mengen natuurlijk, maar dat is, dat zijn wel de mooie dingen. Dus ja, daar doe je het voor. We doen het voor de bewoners van West en omstreken, maar het is echt, we zetten ons echt in voor de maatschappij. En heb je nog dingen die je zegt, dat zou ik nog graag willen in de toekomst? Wat zou dat zijn dan? Ja, die vraag heb je van lang lijstje. Die vraag die krijg ik vaker. Wat zijn je ambities? Het mooiste zijn een gelukkig West waar iedereen met elkaar kan samenleven natuurlijk. Ja. Dat is de mooiste ambitie wat je kan hebben. Ja. Samen maken we kerkraden, zeg ik altijd. Dat doe je niet alleen. En dus ja, nou, ik wens je veel vrijwilligers, sponsoren en... zodat je het mooie werk kunt blijven doen. Ik hoop het. Ja, nogmaals, ik ga ervan uit dat het mailadres wel in beeld komt en dat we dan vandaag kunnen werken. Dat allemaal mooi keurig te zien. Ja, dankjewel. Veel succes met het mooie werk. Direct schuift nog aan Kevin Knols van de Schutserij Sint-Sebastianus op Spekkersij. En voor dat van wie je met ons gesprek kan dan nog kijken en luisteren naar een nieuw gedicht van onze stadsdichter, de Maurice Henze. Fest. De schönste Fester sind die, wo de Zeit net zählt, wo Sorge verschwinde en Dürch weet je held, wo Vriendschaft van Hatze werd beklonken en tezamen op het leven werd je dronken. Maar wie schaadt dan der dag ernoor, wenn men niet meer richtig op de B kan blijven stoor. De heren werken ook niet meer zo genau. En blieft dat zo jaar de keuter en de kater hou.
Ja, voor je weer met dit gesprek wat ik al had. Kevin Knols is erbij gekomen, ook lid van het bestuur van Park West Events, samen met de zoon. En de Kevin kunt natuurlijk speciaal moet ik zeggen, vertellen over het Bondsfeest van 2026. Jo, dat stemt. Welkom, Kevin. En wat is dat enige Bondsfeest? Het Bondsfeest. Wat jullie organiseren dan? Dat jullie hier inderdaad in 2026 organiseren, dat is 17 mei. Wat hield dat nu precies in? We zitten als schutterij bij een Schuttersbond aangesloten. Ja. Zo hadden ze daar in Limburg, volgens mij Zing, even stuk. En die organiseren om de zoveel jaar, best in principe verplicht, om een bondschuttersfeest te organiseren. Wat hield dat in? Alle schutterijen Oesterbond komen op dat moment bij die op de locatie voor een feest. Er werden wedstrijden uitgevoerd, exercitiewedstrijden. Er werden de optocht door een dorp ingevoerd. Er stond een goede feesttent. Daar kon je muziek. In principe een feest voor iedereen, waar ook iedereen welkom is. En natuurlijk één, dat er ook een behoorlijke organisatie daarin zit. Waar we ook actief mee bezig zijn op dit moment. We zijn met een commissie aan voor samengesteld. En dan komen we maandelijks bij voor de vorderingen te gaan maken. En hopen dat we in 2027 een klassenfeest kunnen Ja, want dat is natuurlijk best nog lang hoor. Dus, ja. Maar er wil natuurlijk hij ook vragen of u zich melden die misschien vrijwillig willen meedoen. Precies dat. Vrijwilligers zijn of nummer op, die mogen zich ten alle tijden aanmelden. Ja. Jans Geer zelfs. Dat kan aangemeld werden door, even kijken, dat is nog Sebastianus@spekkelseheide@gmail.com. Dat e-mailadres ik gewoon even kwijt. Ja, dat kunnen we goed. Daar kunnen jullie zich allemaal aanmelden. Natuurlijk zijn we ook zoekend naar sponsoren. Nou, voor Handel Enge, daar worden we al heel wiet met zo'n. Die is heel wil sponsoren, dat is namelijk de Jumbo. Hij op Boomplein. Dus dat is heel fijn, dat is heel chic. En iedereen die ons warm hart onder de riem wil steken, alsjeblieft. Ja, en wie het had ook samenhang met Parkstad West Events. Dus dat is ook wel een event in het westen, evenementen in het westen van Kerkrade. Precies, het is warm evenement in het westen. Zo wie er John gerade al die zaad had, zijn we natuurlijk ook deel van de buurtcamping, waar we een stukje vergunningen voor regelen en doen. En dat is ook het stukje wat onze verenigingen samenpakt. Voor dat soort leuke welke verenigingen zit dat nog meer dan? Dat is het Uurdaan en... Dat is de VOG. Die hebben ook met geholpen in de afgelopen buurtcamping organisaties. En de VOG is? Veteranen ondersteuningsgroep. Ah ja, ja. Dus, en de wijkpreventieteam. Ja. Die helpen er ook actief in met. En jullie ook nog het leukste op de buurtcamping dit jaar, met de schutterij, of niet? Of, het programma is er nog niet. Ik neem niet altijd al je chancen weg. Nee, dat werd niet je chance. Dat is niet zo buurtvriendelijk natuurlijk. Maar het programma moet wel nog ingevuld worden van de buurtcamping. Maar we hadden dus 2 jaar geleden hebben we ook gepresenteerd met die Janse schutterij. Hebben we ook de opening verzorgd door middel van een liedje te spelen. Zelfs een saluutchance doen. Dus, en dat wordt ook een jonge aarde ontvangen. Dat wordt toch nog net dat iets bijzonderheid wat ze daar eraan toevoegt. Ja. En voor de rest, het programma moet nog heel ingevuld worden. Hartstikke goed. Ja, we zitten natuurlijk, daar zitten ze allebei in dus. Wie ziet dat samenwerken? De oes tussen Parkstad Events, of niet Park West Events. Ja, dat is al moeilijk allemaal. Ja. Op zich eigenlijk prima, zoals Kevin al aangaf. Hun regelen eigenlijk de vergunning technisch. Ze hebben bij de eerste editie de opening verzorgd, dat u ook al mooi verteld. Park West Events en ik denk ook de schutterij. Samenwerking is heel belangrijk, vooral tussen verenigingen, stichtingen. Het draait allemaal om samenwerkingen. Ja, en West is niet groot, dus die samenwerking is gewoon ontzettend belangrijk. Die proberen we allemaal aan te gaan. We proberen elkaar te vinden en we hebben elkaar gevonden. En daar is gewoon een ontzettend leuke samenwerking uitgekomen. En dat proberen we ook zo vast te houden en te blijven gaan doen. Ook vooral in het toekomstperspectief. Kerst in West, nou daar heb ik buitengedeelte mogen organiseren. Daar heb ik de damesschilden van de schutterij op mogen zetten. Precies, ja. Dus ja, dat is, als je op die manier de samenwerking aan kunt gaan, dat is fantastisch. En dat moet je behouden en dat moet je omarmen.
Dus ja, zoals zeker. we eerder al zeiden, samen maken we kerkraden. Ja. Dus dat is ook samen. Dus, hartstikke mooi. Ja. En wat had ze nog meer op het programma voor dit jaar? Nou, ik ga op het programma staan. We hadden natuurlijk het schutterseizoen 2025. Ja. Dat werd geopend met openingsschietseizoen op 5 april. Wat helpt dat in? Bist u ouder dan 16 jaar en in bezit van geldig legitimatiebewijs, en natuurlijk had ze dat ook bij zich, mocht ze mitschissen. Dan werd op een grote plaatje chosen. Schiet u die plaat naar ongen, ja, dan bist u de openingsseizoen koning. En waar met is dat dan? Met de Schwarbucks. Oké. Dat is het 12 kaliber. Hij ging het terugslag, maar ook niet zoveel kabaal. Maar dat is weer leuk om te doen. Ja, oké. Dus had ze eens een keer een interesse? Natuurlijk. Wees van harte welkom op 5 april. Dus, Dan hebben we op 26 april nog de Koningsdag bij ons op de schutterij. Wat samen met het Oranje Comité West werd georganiseerd. Daar hebben we van alles te doen voor kinderen. ja, Springkussens. Daar hebben we onze clubkampioenschappen op 16 augustus. dat is weer met de club zelf. Is met de club zelf, maar het Ja. publiek is van harte welkom Ja, om te komen kijken wie daar gaat winnen. Dan hebben we bondschissen, het 30 ajuus. Wat helpt dat? Nou, dan komen ook van die verschillende vereinen, zelfs bij het bondsfeest, komen daar ook bij ons een wedstrijd te schissen. Tegen die, voor de dagprijs en voor de wisselbeker. 6 september hebben we natuurlijk de koningsvogelschieten. Dan werd de koning voor het jaar 2026 geschoten. het zijn allemaal mans, die allerlei. Het zijn nog manslui. Ja, Dus, en 27 september, de jum van de sluiting schietseizoen. en dat is dan weer zit door. En dan zit het jaar van erop. En dan gaan we op naar 2026, naar het Bondsfest. En dan gaan we op naar het Bondsfeest. Ja. En dan, Veel succes daarbij. dankjewel, dankjewel. En ja, ik hoop maar dat met zo'n camera weer in de buurt, dat jullie zich ook komen melden. En denk ik wil eens mee toe, of ik kan eens kijken, of ik ga naar de camping, wat dan ook. Ja, wil u aanmelden voor eventueel vrijwilliger of denk ervan, der verein, dat is ook hier bij de sponsor, een stukje Limburgse cultuur, hoe geworden. Ja. Dan kan u aanmelden naar schutterij.spekkelsrijden@gmail.com. Kijk. Dat is een e-mailadres. Dat is ons e-mailadres, daar kunt u een mail binnen en dan werd er vast en zeker in behandeling genomen. Ja. Nou, zo'n enthousiast verhaal, zo'n dat dat allemaal doet in Kerkhof West. En veel spas met het nieuwe seizoen. Dankjewel. John en Kevin. dankjewel. De evenementenkalender van de maart staat barstens vol. Veel te veel om op te nemen. Ik neem het hoogtepunten, highlights voor op. Deze de 11e maart om 8 uur Roda JC tegen Helmond Sport in het Parkstad Limburgstadion, natuurlijk. De eröffnung van de Boekenweg is op woensdag tot 12e maart om 7 uur in de Hub in de bibliotheek. Open dag 4 is zondag tot 23 maart om 1 uur. In het VI-gebouw natuurlijk. Fashion Weekend met Koop zondag en de Roer Leuver. Samstag tot 29 en 30 maart vanaf 1 uur in het centrum. Roda kunt Venlo tegen op samstag tot 29 maart 4:30 in het Parkstad Limburgstadion. Een compleet overzicht kieder natuurlijk te zien op www.beleefkerkrade.nl de agenda. En zie er een evenement niet erbij, los het wissen, meld het bij beleef@kerkrade.nl. Dat worden evenementen van maart. Mijn naam is Carlo Lennarts, ben 25 jaar, woon in Kerkrade, ben patissier van beroep. Ik werk bij Dark in Maastricht. Wij maken bonbons en patisserie op maat en die verkopen wij ook in onze winkel. Als freelancer ben ik ook actief in Kerkrade. Ik heb een aantal keer mooie creaties mogen bezorgen bij Winselerhof of Nieuw Erestein.
Waar ik het meest trots op ben, dat is dat ik nu op mijn 25-jarige leeftijd al kan zeggen dat ik lid ben van het Nederlands Patisserie-team. 4 jaar geleden ben ik hier komen wonen en ik ben hier gekomen doordat mijn vriendin 7 jaar geleden heb leren kennen en door haar ben ik gekomen naar Kerkrade. De leukste dingen te doen hier in Kerkrade, dat vind ik natuurlijk de markt met carnaval, naar Roda gaan en alle leuke restaurantjes in de buurt. Ik blijf graag nog wat jaartjes in Kerkrade wonen. En daarnaast hoop ik nog veel te laten zien van mezelf in het vak met patisserie. Als jullie benieuwd zijn naar mijn creaties, kunnen jullie me volgen op Instagram en dat is Carlo Lennarts. John Roland, wethouder Kerkrade West en participatie, zit hij aan de doen en we kennen hem alles vragen over de kookstudio verhaal, want dit is waar we vanmiddag zitten, over het Flexieforum. John, welkom. Dankjewel. Oké, ja, we verzinnen hij natuurlijk in een kookstudio. En dit is echt dat ziet er geweldig uit. We zien dat ook strak dingen op beeld. Een professionele leerkeuken. Ja. Want dat is de bedoeling daarvan. Dat is de bedoeling. Dat past ook Jans in het concept wat vierhand in het Flexieforum. Dit is ons ontwikkelcentrum. Hij komen nu die in de bijstand komen, die proberen voor hij een werk te helpen. Want voorhand hij niet alleen de keuken, voorhand hij ook de ruilwinkel, voorhand hij de kredietbank, voorhand hij kinderopvang. Dus die lui komen hij en kunnen binnen dat gebouw blijven. En werden door ons geholpen. En dat was op een gegeven moment ook een idee om te zeggen van ja, Huutje das, werd vlot naar de friete boetje jangen, van wie kan er voor lui helpen, wie kan er voor lui op weg brengen om ook gezond te kochen, maar ook bellig, maar toch een voedzame maaltijd neer te leggen. Want dat ken je wel. Dat ken dus is hij, dat is allemaal jet voor een paar euro. Ik zeg altijd de watertanden. Dat dacht ik, maar dan moet je nog even je geduld houden. Ik help dich dadelijk wel met opijzen, dus dat is geen probleem. Maar kijk, en wat wichtig is, de maat bijvoorbeeld Levanto en Stichting Caritas, die maken gebruik ervan. Maar de pak 2 dingen die je ziet, want de hast niet alleen dat lui leren koken, maar dat is ook tegen eenzaamheid. Ja, de lui komen warm onder de lui. En krijgen dat ook wel. En dan wonen ze samen. En ze eisen ze samen, ze vertellen hun problemen. De enge vertelt dat. Nou, op eenmaal kent ze met enge hij bij de kredietbank gaan. Ja, want hij ook de lui zitten van de cliëntenraad. Dus met lui financiële problemen aan, kennen ze meteen hij op de tweede etage rijdt voor naar de cliëntenraad te gaan. Dus in dat ganse Flexieforum is gewoon een gigantische dynamiek, laat ik maar zo zeggen. Ja, zeker. Ja. En wie eet dan dat koken bijvoorbeeld? En dan zijn het professionele koks die lesje hebben. Ja, daar had zij de Arend, van der Heijden. Die is van Stichting Caritas en de Arend is een sublieme kok. En die hulp nu op weg voor hij te koken. En dan komen we met een jong en oud. Jong en oud. Met een mindere beurs. Met misschien die achterstand. Ja. En die leren hij. Je wil niet zo kochen. Ja, ik ga een keer met je door en dan weet je gewoon, zeg maar je het voor 3-4 euro, weet je het gekocht wat je zoon is, dat ze een eierpelaas als een stukje vlees, daar has je mus erbij, want dat is wichtig, want de hoeksnit en de frietboet, ze rennen, want dan is ze uiteindelijk duurder oes, dus wie wensen zelf ook dat nog. Dus ik ga het zelf met je maken en het is gezellig. Want het is ook wichtig, die eisen, toen viel het ook waar, voor eisen dat schoon op met de crew. En dan kan ze nog even doorkallen. Dus, En dus daar hadden ze al niet zo instellingen genoemd die hij zitten. Ja. En het is echt van een gebouw wat enig wordt op je over, zeg maar. Ten dode wordt opgeschreven bouw, vind ik het zo dat zeggen, is het wel enorm bruisend deel van Kerkrade worden. Ja, daar moet ik eerlijk iets aan zeggen. De credit te geven naar Tim Wijs. Ja. De Tim Wijs had allemaal daarin geloofd. En ik moet eerlijk iets aan zeggen, vanaf dat ik wethouder ben, ik geloof ook, ik ben de grootste huurder. Want ik zit met mijn afdeling werk en inkomen. De voedselbank zit hij, aan de graad genoemd. De ruilwinkel, een leerwerklijn hebben we opgericht. Daar kunnen jullie dus een diploma gaan krijgen om hingen in de retail te gaan werken. Ja, dat doen we samen met de gemeente Brunsum, hebben voor een uitwisseltraject. Ik geloof vorige keer een keer over zeker. Ja, dus hij in het gebouw, er is zoveel bedrijvigheid,
dat is enorm. Ja, dat op alle vlakken. Op alle vlakken, op alle vlakken. Ja. Ja. Cultureel, zakelijk. Ja. Ja. Hartstikke schön is dat. Restaurantje zelfs nog. Restaurant, Roots, maar dat is ook een ontwikkellijn. Hè. Bij Roots werken kinderen die toch meer afstand van de arbeidsmarkt hebben. Ja, ik geef je een voorbeeld. Er wordt gouverneur een keer gekomen, waarover hij jongen over zo in deze stijl over laten presenteren. En er was een beetje bij dat durft het eigenlijk niet met Luutse kallen. Maar dat is hij begonnen. En dat wordt al in het traject 2 jaar weer. En op eenmaal jongen de fotoalbum houdt je maat van zijn ontwikkeling. En dan ging ik dat presenteren aan de gouverneur. Voor 2 jaar geleden had dat met je dat niet durft. Maar hij, honger, kinder, die jeugd die werk het geleerd krijgt, had dat zich ontpopt. En werkt nu geloof ik in een restaurant, waar je niet vergis. Ja. En zo deze jut werk op microniveau, kan ze zeggen. Precies. Rechtstreeks bij de Lu. Ja. Hartstikke goed. Ja. En de Lu heem, die zit ze kijken, die nog je het onderdelen. Werden nog shots van je ma, dus die kennen ze allemaal binnenlopen, neem ik aan. Hij kent ze allemaal binnenlopen, hij weet ze allemaal geholpen. Het voordeel is, wanneer ze die geen meldt, bijvoorbeeld om bijstand te krijgen, dan krijg ze enge mens, zou je wezen, en die bliet ook bij dich, bis dat ze uiteindelijk kwam aan het werk is. Nee, dat is zo, werd zij niet van het kastje naar een muurtje gestuurd. Ja, dus dat is gewoon zo. Maar ik moet eerlijk zeggen, Friedel, het wel langs, want het ziet ervoor ophuren. Ja, dat vind ik wel. Vind je niet? Ja. Goed. Lu, amuseer dich met de veel carnaval. Succes met Flexiform. Dankjewel. Het leuf wie een trein. Ja. Hartstikke goed. Zo bedankt. Hier je en nog voor dit natuurlijk. Ja, dit wordt dan om de 42e uitzending van Beleef Kerkgaard Televisie. We worden te gast, dat naam is al vaak genoemd vanmiddag, in het Flexiforum in Kerkgaard en dan in de kookstudio. Zie dat nu ook wel. Er willen lekker van de hapjes eten die in het restaurant je maat zijn goed. En het is ook een inlading aan u. Komt hij weer eens kijken en dan had er bestemd kijk door de oren oes. Verdanken voor de gastvrijheid en voorzien ik hier terug bij de 43e uitzending. Die is toch, moet ik even kijken, de 6 april. En dan zijn we bij het miljoenenlijntje. Bis dan, maak het goed.